ben Diana Weda, ik kom uit Oostburg en ik doe vrijwilligerswerk voor verschillende organisaties die zich met dieren bezighouden. En om wat voor dieren gaat het dan? Kippen, pauwen, ezels, paarden, katten, ja, enzovoort. Heb je katten in huis? Ja, ik heb momenteel 4 katten in huis. En zijn die van jezelf? Eentje is van mezelf, die heb ik geadopteerd van Stichting Scheldekat. En de andere 3, daar ben ik pleeggezin voor Stichting Scheldekat. En hoe werkt dat als je pleeggezin bent? Dat zijn meestal zwerfkatjes die van de straat afkomen. En die worden dan door Stichting Scheldekat bij pleeggezinnen ondergebracht. Totdat ze een gouden mandje hebben gevonden. Wat is een gouden mandje? Een gouden mandje, dat is een goed huisje waar de katjes naartoe gaan als ze daar klaar voor zijn. Dus dat betekent dat ze dan geadopteerd worden door mensen. Je deed ook nog iets met een hertenpark. Ja, het hertenpark in Groede, daar heb je verschillende dieren. Onder andere ezels, kippen, konijntjes, een paardje is er. En daar doen we ook dieren verzorgen. Zoals de ezeltjes, die hebben ook beweging nodig. Daar moeten we mee gaan wandelen bijvoorbeeld. De ezeltjes borstelen. Hoefjes moeten gekrapt worden. En de andere dieren moeten gevoerd worden en de stallen moeten gemest worden. Drie middagen in de week ga ik naar Terneuzen om paarden te verzorgen. De paarden moeten onder andere geborsteld worden, de manen bijgeknipt, hoefjes gekrapt. Soms komt de hoefsmid langs. We hebben een speciale hoefsmid die komt van ver om de hoeven te verzorgen. En daarnaast gaan ze regelmatig naar de dierenarts natuurlijk. En je verzorgt veel dieren, maar je maakt ook veel foto's van ze. En ik heb gehoord dat die bij het hertenkamp opgehangen worden binnenkort. Dat klopt. Een selectie van mijn foto's gaan ze ophangen in het hertenpark in Groede. Als ik tijd over heb, dan maak ik heel graag foto's. En dan probeer ik het goede moment te pakken. Vooral van de dieren dan. Ja, het blijven dieren, dus dat is altijd wel een beetje lastig. Maar ik probeer een goed moment te pakken en dan neem ik wel meerdere foto's tegelijk. Zodat, ja, er zit dan wel een goede tussen vaak. Je hebt 3 pleegkatjes en hoe gaat het daarmee? Ja, heel goed. Meis blijft een beetje angstig nog, maar ze is al heel veel vooruit gegaan. Ik kan er in ieder geval aaien. Dan hebben we Diva, is een heel lief aanhankelijk poesje. Die is al flink gesocialiseerd, zeg maar. Dan Roosje, ja, die begint te knorren bij de dierenarts en die begint te knorren als je de kamer binnenloopt. Hartstikke leuk, lief poesje. Ze is wel heel erg speels, best wel wild. Je hebt 1 adoptiekat. Eentje zelf geadopteerd. Oh, ja. Dat is Lovely. Oh, dat is Lovely. Ja. En die kijkt een beetje scheef, hè? Ja, klopt. Die is met een kopje tegen de muur aangegooid. En daarna is ze op straat eigenlijk beland voor 3 jaar lang. Heeft hij
vorige eigenaar dan geprobeerd die cadeau te maken? Ja. Of? Ja. Oh, en hij dacht dat dat wel werkte als je die tegen de muur aangooit? Blijkbaar, ja. Ja, echt verschrikkelijk. Ja. Nou, uiteindelijk is hij toch heel goed terechtgekomen. Gelukkig wel, ja. 3 keer in de week ga je paarden verzorgen. Vind je paarden leuk? Ja, heel erg leuk. Ze hebben allemaal een verschillend karaktertje. Ze gaan lekker spelen met elkaar, lekker donderen. Ze zijn ook heel blij als ze uit de stal mogen, dan rennen ze in het rond. En ja, soms pakken ze je ineens vast bij je mouw of zo. Dat is ook wel heel grappig. Ja. Kun je iets meer uitleggen over Stichting Scheldekat? Stichting Scheldekat wordt vaak gebeld door mensen die verwilderde zwerfkatjes ergens hebben gesignaleerd. En Stichting Scheldekat gaat er dan op af om die katten te vangen. Zij worden dan geneutraliseerd, dat betekent gecastreerd of gesteriliseerd, zodat ze geen kindjes meer kunnen krijgen. De verwilderde katten die worden weer teruggezet in hun omgeving. Maar katten waar nog wel hoop voor is, zeg maar, die worden ondergebracht in pleeggezinnen. En kittens worden ook ondergebracht in pleeggezinnen en verder gesocialiseerd tot er een gouden mandje is gevonden. Waar kunnen mensen je foto's bekijken? Dat kan op Instagram. Mijn Instagram-naam is Diana Weda 84. Ja, kom maar eens kijken.